Er is iets mis met u. Serieus, ik bedoel je echt met een tijd. Ik moet mijn zoon vinden. Huh? Hallo. Oh. Ella! De naam is Bruce. Huh? Ja, ik snap het wel. Waarom ze een haai vertrouwen, hè? Ja! Hier op straat, hè? Nikske, we doen nikske, we zijn hier zelfs niet eens. Auw, zeg, lekker stukjes. Geen hoesting om even mee te gaan naar een gezellig samen, zeg. Je bedoelt een feestje? Ja, ja, zoiets, een feestje. Wat zeg je? Oh, ik hou van feestjes, dat kan leuk zijn, feestje. Ja, ja, feestjes zijn heel tof, maar we hebben eigenlijk wat weinig tijd en... Oh, come on, ik er gaan. Oké, even dan. Komen, meisje. Die ballonnen zijn nogal aan de gevoelige kant. Je wilt echt niet meemaken dat er een ploft. Ik heb ons appartement wel binnen en ik heb nog steeds honger. Kom op, we beginnen eraan. Oké, deze bijeenkomst is nu officieel geopend. Laat ons beginnen met de eet. Ik ben een lieve haai, geen gevaarlijke allesvreter. Als ik aan mijn imago iets wil veranderen, begin ik eerst bij mezelf. Vissen zijn vrienden, geen voedsel. Dolfijnen, ja, die vinden hun eigen zo tof. Oh, kijk wat een dolfijntje, heel fijn om bij te zijn, fijn, fijn, fijn. Oké dan, vandaag doen we stap 5, nodig eens een vis uit. Heeft iedereen zijn vriendje mee? Ik wel. En dat ik. En jij, Enko? Ah, wel, ik heb hem ietsje te hevig gekust, mannenvriend. Huh? Geen probleem, maat. Ik had wel gedacht dat dit een moeilijke onderdeel zou zijn. Je mocht er eentje van mij nemen. Bedankt, maat. Kom maar hier bij mij, hè, mateke. Hallo, Bruce. Dat is nu al 3 weken dat ik geen vis meer gegeten heb. Op mijn herenwoord. En als ik lieg, draait me dan maar in de soep. Je bent echt een bron van inspiratie. Goed zo, de volgende. Ik. Ja, dan lief fietsje hier vooraan. Kom maar naar hier. Hi, ik ben Dory. Hallo, Dory. En wel, ik denk dat ik nog nooit een vis gegeten heb. Dat is ongelooflijk. Ik heb, geen probleem. Probleem? Oh. Oké. Oh, Kenny. Begin gewoon met uw naam. Oké. Hallo, mijn naam is Marlin. Ik ben een clownvis. Een clownvis? Allee, jij. Dan vertel eens een mop. Oh, ik zei stop van moppen. Tja, ik ken eigenlijk wel een mop. Wel een goeie is hem, hè. Het is een weekdier die zich verplaatst aan zeekomkommer. Natuurlijk praten zeekomkommers niet, maar in een mop kunnen ze dat natuurlijk wel doen. En dan zegt hij week die tegen die zeekomkommer. Nemo! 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 Ik snap hem niet. Voor een clownvis is hem niet echt grappig. Nee, hij is mijn zoon. Hij is meegenomen door duikers. Oh, nee, ja, arme vis. Ja, mensen die denken pas echt dat alles wat hen is, hè. Zeker Amerikanen. Kijk,